Sommige berichten wollen anders dan andere. Ze verschijnen op een scherm, bestaan uit slechts enkele woorden, maar zijn in staat om in 1 seconde een dier naar het verleden open te zetten. Toen bekend werd dat Jerney Kaagman op 79-jarige leeftijd was overleden, gebeurde precies dat. Voor miljoenen Nederlanders was haar naam onmiddellijk verbonden aan muziek. Televisie en een stem die nooit bang leek te zien om te zeggen wat anderen liever inslikten. Voor Henkjan Smits betekende het nieuws echter meer dan het verdwijnen van een bekende collega. Het bracht hem terug naar een tijd waarin een televisieprogramma Nederland bijna iedere week stil kreeg. Een tijd van felle studiolampen, zenuwachtige kandidaten, dromen die in enkele minuten konden worden gemaakt of gebroken in een jurytafel waaraan weer uitgesproken persoonlijkheden plaatsnamen. Daar zat Jerney, soms streng, soms drukkomisch, soms bijna ondergrondelijk. Maar achter dat publieke masker kende Henkjan Smits ook een andere vrouw. Na haar overlijden omschreef hij haar als iemand met humor, rock'n'roll en een enorme betekenis voor de Nederlandse muziekwereld. Hij benadrukte bovendien dat haar invloed veel verder ging dan haar televisiewerk. Mede dankzij mensen als Jerney konden Nederlandse muzikanten daadwerkelijk van hun muziek proberen te leven. Juist daarin zit misschien het meest ontroerende deel van dit afscheid. Want voor een jongere generatie was Jerney vooral dat strenge jurylid van Idols. Een vrouw die met een blik een kandidaat nerveus kon maken. Maar lang voordat talentenjachten haar opnieuw beroemd maakten, had ze zelf op podia gestaan waarop niets vanzelfsprekend was. Ze had zeilen veroverd, hits gezongen, de onzekerheid van één artiestenbestaan gevoeld en later besloten dat haar eigen succes niet genoeg was. Ze wilde ook iets veranderen voor de mensen achter de muziek. Daarom roept haar doet zoveel meer op dan nostalgie na een televisieprogramma. Het is het einde van een verhaal waarin glamour en discipline naast elkaar stonden, waarin liefde en verliefdheid inderdaad belangrijker werden dan hitlijsten, en waarin een vrouw die jarenlang en daarin beoordeelde zelfs steeds harder werd beoordeeld toen haar lichaam begon te veranderen. De ironie is pijnlijk. Toen Jerney minder expressief begon te bewegen, werd er over haar uiterlijk gespeculeerd. Pas later vertelde ze dat ze aan Parkinson leed. De vrouw die jarenlang rechtstreeks tegen kandidaten had gesproken, zag nu hoe mensen liever over haar spraken dan met haar. En misschien is dat precies waarom de herinneringen van haar vroegere collega's vandaag zo zwaar wegen. Niet omdat Jerney perfect was, maar omdat achter dat ogenschijnlijk onverstoorbaar gezicht een leven zat dat veel kwetsbaarder was dan het publiek ooit kon zien. Om te begrijpen waarom haar overlijden zoveel emoties losmaakt, moeten we daarom terug naar een tijd waarin niemand nog wist wie Jerney Kaagman was. Naar Den Haag. Naar een meisje dat nog geen idee had dat haar stem ooit onderdeel zou worden van de Nederlandse popgeschiedenis. Jerney Kaagman werd op 9 juli 1947 in Den Haag geboren als Christina Henriette Kaagman. Haar jeugd speelde zich af in een Nederland dat nog weer verwilderd was van de moderne entertainmentwereld waarin zich later een icoon zou worden. Er waren geen talentenjachten waarin onbekende jongeren in enkele weken nationale beroemdheden konden worden. Geen social media. Geen miljoenen publiek dat ieder beweging onmiddellijk beoordeelde. Wie artiest wilde worden, moest een veel langere wegen vleggen. Jerney bezocht het Huygens Lyceum in Voorburg. Daar begon muziek langzaam een grotere plaats in haar leven in te nemen. Ze zong in het omvangrijke schoolkoor en sloot zich aan bij de schoolband The Rangers. In 1964 stond die jonge groep zelfs op een beatfestival in Duitsland. Het was een eerste kleine stap buiten de veilige omgeving van school en familie, maar niemand kon op dat moment voorspellen wat er nog zou komen. Jerney koos, aanvankelijk, niet voor, een romantisch, bestaan als fulltime artist. Ze volgde een secretaresseopleiding en werkte ook daadwerkelijk als secretaresse. Het contrast met de vrouw die Nederland later zou leren kennen kan nauwelijks groter zien. Overdag een gewone baan. Papieren, telefoongesprekken, afspraken. En ergens daarachter de aantrekkingskracht van muziek. Die dubbele wereld zegt veel over haar karakter. Jerney was nooit uitsluitend een dromer. Zelfs toen haar carrière later groot werd, bleef er iets zakelijks en nuchters in haar manier van denken. Dat zou tientallen jaren later opnieuw zichtbaar worden toen ze niet langer alleen voor de microfoon stond, maar bestuurskamers binnenging om de positie van Nederlandse muzikanten te verdedigen. De basis daarvoor werd waarschijnlijk al vroeg gelegd. Talent was belangrijk, maar talent zonder discipline betekende weinig. Dat principe zou later berucht worden bij Idols. Veel kandidaten zagen een strenge vrouw die weinig geduld had met middelmatigheid. Maar wie haar levensloop kende, kon ook begrijpen waar die houding vandaan kwam. Jerney was zelf niet vanuit het niets beroemd geworden. Ze had eerst een gewoon bestaan gekend. Ze wist dat dromen aantrekkelijk klonken, maar dat een professionele carrière uiteindelijk vooral uit werken bestond. In september 1969 veranderde haar leven definitief. Ze was 22 jaar toen ze werd gevraagd om zangeres te worden van Earth and Fire, een Haagse groep die op zoek was naar een stem en gezicht waarmee de band verder kon groeien. Haar officieel debuut vond in oktober 1969 plaats in het Friese Ensum.
Een van de nummers die ze daar zong was Somebody to Love van Jefferson Airplane. Het moet in vreemd moment zijn geweest. Niet omdat vanaf die avond onmiddellijk alles veranderde, maar omdat Jerney zonder het toende beseffen een grens overstak. Ze verliet langzaam het voorspelbare bestaan waarin een carrière nog overzichtelijk kon worden wordt gestippeld. Vanaf nu zo hard toekomst afhangen van publiek, van pleiten, van optredens, van recensenten, en misschien nog meer van het vermogen om niet bang te zijn. Dat jonge meisje uit Voorburg zou binnen enkele jaren een van de herkenbaarste vrouwen van de Nederlandse popmuziek worden. Maar voordat de grote hits kwamen, moest eerst bewezen worden dat ze meer was dan alleen een mooie verzichting voor een rockgroep. Earth and Fire beschikte over iets wat in de Nederlandse popwereld van die periode niet vanzelfsprekend was, ambitie. De groep wilde niet simpelweg spelen wat iedereen al speelde. De muziek ontwikkelde zich richting melodieuze en progressive rock, met ruimte voor grote arrangementen, opvallende instrumentale passages en composities die boven de gemiddelde hitparade-single probeerden uit te stijgen. In het midden daarvan stond Jerney. Met haar uitstraling gaf ze Earth and Fire onmiddellijk een herkenbaar gezicht, maar haar positie was ook kwetsbaar. De muziekindustrie van de jaren 60 en 70 was nog sterker door mannen gedomineerd dan tegenwoordig. Een vrouwelijke leidzangeres wordt gemakkelijk gereduceerd tot uiterlijk. Voor Jerney betekende dat ze zich voortdurend moest bewijzen als onderdeel van een serieuze band. De doorbraak kwam snel. Seasons werd in 1970 de eerste grote hit van Earth and Fire. Daarna volgden nummers als Ruby is the One, Storm and Thunder, Memories en Maybe Tomorrow, Maybe Tonight. De naam Earth and Fire wordt steeds groter en Jerney veranderde van een jonge zangeres die nog maar kort daarvoor als secretaresse had gewerkt in een nationale popster. Voor het publiek leek dat misschien moeiteloos, maar achter iedere televisieshow en iedere hitparade-notering lag een ander bestaan. Reizen, repeteren, nieuwe muziek opnemen, optredens, interviews, en telkens opnieuw de druk om te bewijzen dat het vorige succes geen toeval was geweest. Memories werd een van de nummers die definitief, duidelijk, maakten dat Earth and Fire tot de belangrijkste Nederlandse bands van dat moment behoorde. Het nummer bereikte de hoogste positie in de hitlisten en werd een essentieel onderdeel van het muzikale geheugen van de jaren 70. Jerney werd ondertussen steeds herkenbaarder. Niet alleen haar stem, maar ook haar uiterlijk en houding maakten haar anders dan veel andere Nederlandse zangeressen van die periode. Ze straalde onafhankelijkheid uit, op een moment waarop vrouwelijke artiesten nog vaak in veel nauwkeurigere rollen werden gedrukt. Dat beeld van onafhankelijkheid zou haar later nooit meer volledig verlaten, maar succes bracht ook een merkwaardige paradox. Hoe bekender Jerney werd, hoe minder het publiek Jerney Kaagman kende. De persoon maakte langzaam plaats voor het personage. De zangeres van Earth and Fire, de sterke vrouw, de koele schoonheid, later het strange jurylid. Publieke beelden worden na verloop van tijd zo krachtig dat ze de echte mens erachter bijna bedekken. En terwijl Nederland naar Jerney keek, ontstond achter de schermen een veel persoonlijker verhaal. Tijdens de jaren van Earth and Fire kruiste haar leven dat van bassist Bert Reiter. Hij zou uiteindelijk niet zomaar een collega worden. Hij werd de man met wie Jerney bijna een halve eeuw van haar leven zou delen. De jaren 70 vormden het gouden tijdperk van Earth and Fire. De groep bood een indrukwekkende reeks hits op en bewees dat Nederlandse popmuziek ambitieus en commercieel succesvol kon zijn. Jerney stond centraal in dat beeld. To een weekend aan het einde van de jaren 70 uitgroeide tot een enorme hit, kreeg de band opnieuw een impuls. Het nummer bereikte de eerste plaats in Nederland en werd ook buiten de landsgrenzen succesvol. Met bassist Bert Reiter inmiddels in de groep ontstond bovendien een bijzondere vermenging van professioneel en privéleven. Toch is het opvallend dat Jerney's grootste betekenis misschien pas zichtbaar wordt nadat het traditionele rocksterrenbestaan langzaam achter haar lag. Earth and Fire stopte in de eerste helft van de jaren 80. Jerney probeerde vervolgens een solo carrière en bracht onder andere de albums Made on Earth en Later Run With. Er kwam nog een comeback van Earth and Fire, maar haar toekomst bleek uiteindelijk ergens anders te liggen. Ze begon zich steeds nadrukkelijker met de zakelijke kant van de muziekindustrie te bemoeien. Jerney werd voorzitter van BV Pop, werkte later als PR-manager bij J Radio Noordzee en werd in 2000 directeur van Economus, de organisatie die later boomercultuur zou worden. Het was een opmerkelijke ontwikkeling. De jonge vrouw die ooit afhankelijk was geweest van plattenmaatschappijen. Programmamakers en organisatoren zat nu zelf aan tafel wanneer er beslissingen over de Nederlandse muzieksector werden genomen. Ze verdedigde de belangen van artiesten en componisten en zette zich in voor de positie van Nederlandse muziek. Henkjan Smits zou juist dat na haar overlijden benadrukken. Haar betekenis zat niet alleen in haar platten of televisieoptredens,
maar ook in het feit dat zich ervoor strijd dat muzikanten daadwerkelijk van hun vak konden bestaan. En toen kwam Idols. In 2002 begon in Nederland een televisie-experiment dat nauwelijks een volledig conversion. Samen met onder anderen Henkjan Smits, Erik van Tijn en Edwin Jansen nam Jerney plaats achter de jurytafel van het nieuwe talentenprogramma. Binnen enkele maanden wist heel Nederland wie Jamai, Jim, Hinden de juryleden waren. De eerste serie werd een televisiefenomeen. Gemiddeld kijken miljoenen mensen in de finale tussen Jamai Loman en Jim Bakum wordt door meer dan 5 miljoen kijkers gevolgd. Opnieuw wordt Jerney een nationale beroemdheid, maar ditmaal niet als zangeres. Nu was het degene die anderen vertelde of ze goed genoeg waren. Voor jonge kandidaten NOOIT. Dat intimideren ziegen geweest. Aan de andere kant van de tafel zat immers niet zomaar een televisiepersoonlijkheid. Daar zat iemand die zelf hits had gehad, internationale podia kende en inmiddels de zakelijke kant van het vak door en door begreep. Haar stijl was direct, haar mimiek soms minimaal, en haar oordeel kon geen nadeloos overkomen. Voor televisie was dat goed. Voor Jerney betekende het dat er een geheel nieuwe generatie ontstond die haar niet kende van Memories of Weekend, maar van een jurytafel. Daarmee lukte iets wat maar weinig artiesten gegeven is. Ze werd 2 keer beroemd, in 2 totaal verschillende tijdperken. In 2005 kreeg ze een Lifetime Achievement Award voor haar bijdrage aan de Nederlandse popmuziek. Bij haar afscheid van boomcultuur in 2009 werd ze benoemd tot ridder in de Orde van Oranje Nassau. Op papier leek haar carrière compleet, maar juist rond de periode waarin het publieke applaus steeds luider klonk, begon zich achter de schermen iets te ontwikkelen waar geen onderscheiding tegen kon beschermen. Rome heeft een merkwaardige eigenschap. Zolang alles goed gaat, ligt publieke belangstelling op liefde. Wanneer iets verandert, kan diezelfde aandacht plotseling veranderen in observatie. Jerney zou dat op een bijzonder persoonlijke manier ervaren. Mensen begonnen veranderingen in haar gezicht en bewegingen op te merken. Haar mimiek leek anders. Haar lichaam reageerde niet meer zoals vroeger. In plaats van eerst te vragen wat er aan de hand was, ontstond speculatie. Had Jerney cosmetische behandelingen laten uitvoeren? Was haar veranderde gezichtsuitdrukking het gevolg van botox? Het waren vragen die makkelijk werden gesteld, maar voor Jerney moest de werkelijkheid bitter hebben aangevoeld. Want de oorzaak was niet ijdelheid. Het was Parkinson. De diagnose was al jaren eerder gesteld voordat Jerney in oktober 2012 besloot ermee naar buiten te komen. Ze vertelde dat ze aanvankelijk zelf nauwelijks kon geloven wat de neuroloog haar zei. Wat eerst welde als een probleem met haar arm, bleek onderdeel van een progressieve neurologische aandoening. Daarmee kreeg het verhaal een rangleiding. De vrouw die, Jarenlang op televisie, kandidaten recht in hun gezicht. Het beoordeeld, werd nu zelf, beoordeeld op uiterlijke kenmerken waarover ze geen controle had. Nog persoonlijker was haar constatering dat mensen hun vragen vaak niet rechtstreeks aan haar stelden. Ze vroegen vrienden of Bert wat er met Jerney aan de hand was. Over haar werd gesproken. Niet met haar. Jerney gaf later toe dat ze bang was geweest om de diagnose publiek te maken. Ze vreesde dat mensen haar onmiddellijk als onbruikbaar zouden zien. Dat woord raakt aan een fundamenteel probleem van Rome. Een beroemd persoon wordt vaak gewaardeerd vanwege wat hij of zich kan leveren, een stem, een optreden, een mening, een televisiemoment. Maar wat gebeurt er wanneer het lichaam niet meer meewerkt? Is die persoon dan ineens minder waard? Jerney verzet zich impliciet tegen dat idee door uiteindelijk openlijk over Parkinson te spreken en haar bekendheid te gebruiken om aandacht voor de ziekte te creëren. De ziekte zou haar publieke leven echter steeds kleiner maken. De podia verdwijnen. De televisiecamera's worden zeldzamer. Het leven wordt stiller. En in die stilte wordt een persoon steeds belangrijker. Bert Reuter. Niet ieder groot liefdesverhaal heeft een huwelijk nodig. Jerney Kaagman en Bert Reuter waren daar misschien wel het duidelijkste bewijs van. Hun relatie begon in de jaren 70 en duurde bijna een halve eeuw. Bert was zelf een gerespecteerd muzikant. Hij speelde bij Speech Focus, een band die international succes bekte, en stapte later over naar Earth and Fire. Muziek bracht hen bij elkaar en bleef tientallen jaren als een onzichtbare draad door hun relatie lopen. Ze trouwden nooit, maar weinig huwelijken in de entertainmentwereld duurden zo lang als hun partnerschap. Het is verleidelijk om een relatie van bijna 50 jaar romantischer te maken dan de werkelijkheid. Natuurlijk zullen ook Jerney en Bert conflicten hebben gekend. Irritaties, verschillen van mening en de gewone problemen die bij een gedeeld leven horen. Maar wat uiteindelijk zichtbaar werd was true. Vooral toen Jerney ziek werd, Parkinson verandert niet alleen het lichaam van degene die de ziekte heeft. Het verandert vaak ook de verhoudingen binnen een relatie. Teken verschuiven. Vrijheid wordt kleiner. Een partner wordt geleidelijk ook verzorger. Mensen uit hun omgeving vertelden na Bert's overlijden hoe belangrijk hij voor Jerney was geworden en hoe vanzelfsprekend hij voor haar zorgde.
Dat maakt wat in 2022 gebeurde is de Angrispender. Op 24 maart van dat jaar overleed Bert Reiter op 75-jarige leeftijd. Plotseling moest Jerney worden zonder de man die sinds de jaren 70 naast haar had gestaan. Niet alleen haar geliefde was verdwenen, ook haar muzikale bongenoot. Haar dagelijkse zekerheid, haar vertrouwde tweetje van bijna haar volledige volwassen leven. Bert kende de Jerney voor idols, voor boomer culture, voor Parkinson. Hij kende de jonge zangeres in de wereld van Earth and Fire en had gezien hoe haar carrière veranderde, hoe Nederland haar eerst als popster en later als televisiepersoonlijkheid omarmde. Ziegen doet nooit daarom een leek te hebben achtergelaten die nauwelijks door buitenstaanders kon worden begrepen. Jerney woonde in die periode al in het Rosa Spierhuis. Haar wereld was door haar ziekte kleiner geworden en na het verlies van Bert werd die wereld opnieuw fundamenteel veranderd. Misschien leidt hier het werkelijke drama van haar latere leven. Niet in een groot schandaal. Niet in ruzies of sensationele onthullingen, maar in het langzaam afscheid moeten nemen van dingen die ooit vanzelfsprekend waren. Eerst het podium, daarna publieke onafhankelijkheid. En uiteindelijk de man met wie ze bijna 50 jaar haar leven had gedeeld. In verhalen over beruimde mensen wordt vaak gezocht naar een explosief schandaal. Een affair, een ruzie, een financiële ramp, een onthulling. Maar in het leven van Jerney Kaagman was de grootste broek veel stiller. Het was Parkinson. De diagnose veranderde niet van de ene dag op de andere haar volledige bestaan. Dat is juist wat de ziekte zo confronterend maakt. De veranderingen kwamen geleidelijk. Een arm die anders reageert. Een beweging die moeilijker wordt. Mimiek die verandert. Een lichaam dat steeds minder vanzelfsprekend gehoorzaamt. Jerney vertelde in 2012 dat de diagnose al ongeveer 4 jaar eerder was gesteld. In eerste instantie had ze geprobeerd zoveel mogelijk door te leven. Een kleine kring van familie en vrienden wist ervan, maar het grote publiek niet. Waarom zwieg ze? Niet alleen vanwege privacy, ook uit angst. Ze vreesde dat de buitenwereld haar zou afschrijven. Die angst zegt veel over de wereld waarin ze decennia lang had gewerkt. Entertainment beloont jeugd, energie en controle. Een progressieve ziekte confronteert iemand met precies het tegenovergestelde. En Jerney wist hoe snel de industrie kon verder gaan. Decennia lang had ze zelf nieuwe artiesten zien komen en verdwijnen. Ze kende de wetten van Rome. Daarom probeerde ze aanvankelijk haar ziekte niet het verhaal van haar leven te laten worden. Maar uiteindelijk kon ze het geheim niet langer dragen. Toen ze openlijk vertelde dat ze Parkinson had, veranderde ook de betekenis van beelden die mensen eerder hadden gezien. De stieve mimiek, de manier waarop ze liep, de veranderingen die tot oppervlakkige speculaties hadden geleid. Ineens kregen ze een heel ander context. Dat moment was meer dan een medische onthulling. Het was ook een botsing tussen publieke beeldvorming en menselijke werkelijkheid. Voor sommigen was Jerney jarenlang de harde juryvrouw geweest. Nu zagen mensen kwetsbaarheid. Toch probeerde ze zichzelf niet als slachtoffer te presenteren. In interviews sprak ze nuchter over haar toekomst. Ze liefde steeds meer van dag tot dag. Die houding past bij de vrouw die ze altijd was geweest. Pragmatisch, soms scherp, niet bijzonder geïnteresseerd in zelfmedelijden. Maar in ziekte laat zich niet wegredeneren. Haar aanwezigheid in het openbaar wordt steeds zeldzamer. De vrouw die ooit voor volle zalen stond, verdween langzaam uit het dagelijkse mediabeeld. Toch bleef haar invloed bestaan, en dat wordt soms op onverwachte momenten zichtbaar. Zoals wanneer voormalige idols kandidaten of collega's haar weer ontmoeten. Want voor hen was Jerney niet alleen een herinnering uit de begintijd van reality televisie. Zij had letterlijk aan het begin gestaan van carrières. Een paar woorden van haar konden ooit het verschil betekenen tussen doorgaan en naar huis gaan. Jaren later waren de rollen veranderd. Niet Jerney keek meer naar jonge artiesten. Zij kwamen naar haar toe. En plotseling werd duidelijk dat achter alle harde beoordelingen iets zat wat televisie zelden volledig liet zien. Betrokkenheid bij muziek en bij de mensen die hun leven eraan wilden wijden. Na haar vertrek uit het actief openbaar leven ontstond een vreemd contrast. Jerney werd minder zichtbaar, maar haar verleden bleef overal aanwezig. Weekend bleef op de radio klinken. Hoe de beelden van Earth and Fire werden opnieuw uitgezonden. Fragmenten uit idols liefden online werden. En telkens wanneer een nieuwe generatie terugkeek naar de beginjaren van talentenjachten, verscheen ook Jerney weer achter die beroemde jurytafel. Het lichaam trok zich terug. Het publiek personage bleef bestaan. Na de dood van Bert in 2022 kreeg haar latere leven onvermijdelijk een nog stiller karakter. Voor mensen die hen samen hadden gekend, was het nauwelijks denkbaar Jerney zonder Bert voor te stellen. Ze waren bijna een halve eeuw in eenheid geweest. Toch ging haar verhaal verder. Niet meer via nieuwe hits of televisieprogramma's, maar via herinneringen. Dat onderscheid is belangrijk. Bekendheid wordt vaak gemeten aan zichtbaarheid, hoeveel interviews iemand geeft, hoeveel programma's iemand maakt, hoeveel nieuwe platen worden uitgebracht. Maar invloed werkt anders. Een mens kan uit beeld verdwijnen en toch aanwezig blijven in de levens van anderen. Jerney had duizenden jonge artiesten nooit persoonlijk ontmoet, maar had wel meegevochten voor een industrie waarin zich een eerlijke positie konden krijgen. Zij had kandidaten bij idols soms hard beoordeeld, maar daardoor ook een standaard werd geworden,
Zingen was geen spelletje omdat er cameras aanwezig waren. Muziek was één vak. Dat was één overtuiging die door haar volledige carrière liep. Van de jonge zangeres van Earth and Fire tot de bestuurder van BV Pop en Economist. Van het podium tot de jurytafel. Het uiterlijke decor verander de woordenrand. De kern nauwelijks. Toen het bericht van haar overlijden kwam, werd zichtbaar hoeveel mensen uit verschillende generaties een aan der Jerney herinnerden. De een zag de rockzangeres, een ander de bestuurder, een ander het jurylid. Henkjan Smits herinnerde zich onder meer haar humor, haar rock'n'roll karakter en haar enorme betekenis voor muzikanten. Gordon, die later met haar in de jury van Idol zat, sprak eveneens over warme herinneringen en haar betekenis voor de muziekindustrie. Dat is misschien het bijzondere aan een lang publiek leven. Niemand bezit dezelfde herinnering aan dezelfde persoon. Wat is uiteindelijk de nalatenschap van Jerney Kaagman? Het makkelijkste antwoord bestaat uit liedjes. Memories. Weekend. Storm and Thunder. Het zijn nummers die verbonden blijven aan een belangrijk hoofdstuk in de Nederlandse popgeschiedenis. Maar dat antwoord is onvolledig. Haar tweede nalatenschap leidt in een gebied dat voor het grote publiek bijna onzichtbaar is. De infrastructuur achter muziek. Organisaties. Auteursrechten. Belangenbehartiging. De vraag of een Nederlandse muzikant daadwerkelijk een bestaan kan opbouwen rond zijn werk. Jerney begreep iets wat veel sterren pas ontdekken wanneer hun eigen succes voorbij is. Applaus is tijdelijk, structuren blijven langer bestaan. Daarom werd ze voorzitter van BV Pop. Daarom werkte ze bij Economist en later Boema Cultuur. Daarom werd haar inzet uiteindelijk officieel erkend en werd ze ridder in de orde van Oranje Nassau. En dan is er nog haar derde nalatenschap. Idols. Voor iedereen die het programma destijds heeft meegemaakt is het moeilijk uit te leggen hoe groot de impact ervan was. Talentenjachten bestonden al, maar Idols veranderden de schaal. Miljoenen mensen discussieerden maandagochtend over kandidaten alsof het nationale sporters waren. En aan de jurytafel ontstonden persoonlijkheden die minstens zo belangrijk werden als sommige deelnemers. Jerney was daar essentieel voor, niet omdat iedereen haar aardig vond. Juist niet, ze kon afstandelijk lijken. Haar commentaar kon scherp zijn, maar televisie heeft contrast. Nodig. En Jerney bracht geloofwaardigheid mee die niet kon worden, gefabriceerd door een castingredacteur. Ze had zelf het vak geliefd. Wanneer ze zei dat iemand nog niet klaar was voor een carrière, kwam dat oordeel voor uit tientallen jaren ervaring. Henkjan Smits wist dat. Hij zat naast haar. Hij zag vermoedelijk momenten die de camera nooit uitzond. Gesprekken tijdens pauzes, grappen achter de schermen, discussies over kandidaten, spanning voor liveshows. Daarom kreeg een afscheid tussen voormalige collega's altijd een andere betekenis dan de publieke necrologie. Het publiek herinnert zich afleveringen. Collega's herinneren zich de minuten nadat de camera uitging. Dat zijn de herinneringen die nooit volledig kunnen worden gereconstrueerd. En misschien hoeft dat ook niet. Sommige dingen mogen privé blijven. Wat wel duidelijk is, Jerney Kaagman was nooit slechts één ding. Zij was geen zangeres die toevallig jurylid werd, geen bestuurder die vroeger een paar hits had, geen strange televisievrouw die later ziek werd. Al die identiteiten vormden dezelfde persoon. Daarin liet de werkelijke betekenis van haar lange loop aan. Ze bewees dat een carrière niet voorbij hoeft te zijn wanneer de decisionwerpers van het podium verdwijnen. Je kunt achter de schermen soms meer veranderen dan ervoor. Uiteindelijk is er altijd een laatste moment. Een laatste gesprek waarvan niemand weet dat het laatste is. Een laatste bezoek. Een laatste keer dat iemand je naam op het telefoonscherm ziet verschijnen. Daarna blijven alleen herinneringen over. Voor Henkjan Smits en de andere mensen die ooit met Jerney aan de jurytafel zaten, zal haar overlijden ongetwijfeld beelden hebben teruggebracht uit een periode waar in Nederlandse televisie bijna elke week geschiedenis leek te schrijven. In studio, een zenuwachtige kandidaat. Applaus. En Jerney die haar oordeel klaar had. Het is verleidelijk om afscheid van een beroemd persoon groter te maken dan het leven zelf. Maar misschien werd en Jerney juist iets anders. Geen myth. Geen perfect portrait. Wel erkenning voor alle tegenstrijdigheden. Ze kon streng zijn en tegelijk humoristisch. Ze kon afstandelijk overkomen en zich jarenlang inzetten voor anderen. Ze kon voor miljoenen kijkers onverstoorbaar lijken terwijl ze achter de schermen uiteindelijk met een ernstige ziekte moest leren leven. Ze kende het gevoel van succes en het verlies van controle. Ze kende liefde gedurende bijna 50 jaar en moest uiteindelijk zonder beurt verder. Ze kende applaus en stilte. Misschien is dat waarom haar levensverhaal meer raakt dan alleen fans van Earth and Fire of nostalgische kijkers van Idols. Omdat onder alle glamour uiteindelijk een heel herkenbare waarheid verborgen lijdt. Niemand kan zien tijd vasthouden. Geen artiest. Geen televisiester. Geen icoon. De jonge Jerney van 1969 kon niet weten dat miljoenen Nederlanders decennia later nog haar gezicht zouden herkennen. De Jerney achter de jurytafel kon waarschijnlijk niet voorspellen hoe anders haar leven enkele jaren later Dr. Parkinson zou worden. En iemand die haar samen met Bert zag kon voorzien dat zich na bijna een halve eeuw samen zonder hem verder zou moeten. Het zijn geen mooie zekerheden, maar misschien maken ze haar verhaal juist menselijk.
Wanneer vandaag weekend ergens weet in radio klinkt, hoort de ene luisteraar simpelweg in de hit. Ian ander ziet om medaille Earth and Fire voor zich, en iemand die begin jaren 2000. Opgroeid. Denkt misschien ineens aan dat scherpe jurylid, dat jonge kandidaten met enkele zinnen doodsbang kon maken. Henkjan Smits zal ongetwijfeld zijn eigen beelden hebben. Beelden die nooit op televisie kwamen. Momenten die niet in één biografie staan. Één blik, één grap, één discussie, één herinnering aan de vrouw achter het publieke beeld. Dat is uiteindelijk wat na één mensenleven overblijft. Geen kitschcijfers, geen hitnoteringen, geen titles, maar de sporen die iemand in andere mensen heeft achtergelaten. Jerney Kaagman is niet meer aanwezig aan een jurytafel, op een podium of in een bestuurskamer. Toch klinkt haar stem nog steeds. In oude platen, in de geschiedenis van de Nederlandse popmuziek, en in de verhalen van de mensen die haar persoonlijk hebben gekend. Misschien hoeft een afscheid daarom niet alleen te eindigen met de woorden dat iemand verdwenen is. Soms is de betere vraag, hoe wil van iemand blijft erachter nadat diegene er niet meer is? Bij Jerney Kaagman lijkt het antwoord duidelijk, meer dan een generatie zich waarschijnlijk realiseert.